Hallo allemaal, ik heb al een tijdje op mijn hart om weer opnieuw video's op te nemen. En ik wilde op deze dag graag daarmee beginnen, omdat het een speciale dag is. Het is vandaag 29 juli 2023. Ik zal het ook even bevestigen met What is the day today? It's Saturday, July 29th, 2023. Even voor de record. Screen curtain on. Oké. Nou, zoals jullie merken, voor degenen die me niet kennen, ben ik hartstikke blind. Ik gebruik voice-over techniek om dit te kunnen doen. Ik heb inmiddels zoveel geleerd dat ik zelfstandig video's kan opnemen, op mijn YouTube-kanaal zetten, verwijderen, bewerken. Ik kan niet met lengte of knippen en plakken of geluid toevoegen of wat dan ook. Ik kan alleen puur opnemen in één keer. Ik kan ook niet zien wat het resultaat is, maar dat maakt mij eigenlijk niet zoveel uit hoe het eruit ziet. Ik kijk ook vaak niet in de camera, wat voor jullie misschien wel vervelend kan zijn, maar het gaat vooral om de boodschap die ik wil brengen. Want God is echt prachtige dingen in mijn leven aan het doen waar ik van graag wil van getuigen. Ik wil je dus eigenlijk meenemen op reis. Een reis die je naar de vrijheid zal brengen. Die je dichter bij het hart van God zal brengen. Die je zal laten zien wie jij geroepen bent om te zijn. Die je naar vrijheid zal brengen van alle verslavingen, moeite, zorgen, wanhoop zelfs, verdriet, pijn, angst, angsten. Want juist in deze tijd zijn er heel veel mensen die heel angstig zijn. Het zal je een weg laten zien als je Jezus nog niet kent. Het zal je een weg laten zien die je vrij zal zetten van al deze dingen. Alle vormen van verslavingen, depressies, slecht zelfbeeld, twijfels over je seksualiteit, over verkeerde verlangens die jij ervaart in je lichaam, in je gedachten. Dat weten we vaak niet. Dat weten we. Ook binnen de kerk weten heel veel christenen dat niet. Ik wist dat vroeger ook niet, maar alle gedachten die in je hoofd zijn, of alle beelden die in je hoofd zijn, zijn niet van jou. We worden gemanipuleerd door de geestelijke wereld. Ik heb dat zelf ervaren. Ik heb sleutels ontvangen. Ik heb jarenlang, ik denk wel 10, 11, 12 jaar lang, ben ik geteisterd, zou je wel kunnen noemen, om even extreem te formuleren. Maar het was ook vrij extreem. Want in die jaren, ik was toen al opnieuw geboren. Ik had me laten dopen met de volwassen doop. En ik had steeds weer last, steeds last. Elke keer als ik ging bidden, had ik weer last van beelden die ik zag voor mijn ogen. Pornografische beelden. Wat mij op een afstand hield van God. En wat mij neerslachtig maakte. En wat mij, waardoor ik dacht dat ik niet vrij was. En dat ik in schaamte was. Waardoor ik mezelf schaamde en continu aan het worstelen was met de gedachte van dat ik nog gebonden was. Gebonden aan die verslaving. Maar dat bleek dus in mei 2018, toen kwam de sleutel, toen bleek dus dat het een leugen was. En toen ik eenmaal de sleutel had ontvangen om daar vrij van te komen, toen gingen de deuren open. Toen waren die gedachten ook binnen 2 weken weg. En die sleutel die kun je toepassen op bijna alles, alle gebieden eigenlijk. Want je bestrijdt de leugen in je hoofd, de foute gedachten in je hoofd. Elke keer als die komen, bestrijd je met de waarheid. En de waarheid zet je vrij. Dus als jij weet wie je bent in Christus, dan ga je die vrijheid ervaren. En die vrijheid heb ik ervaren. En die sleutels heb ik ontvangen. En dat is niet voor mijzelf. Natuurlijk ben ik ontzettend dankbaar. Het is pure genade. Kijk, het hele leven is genade. Het hele leven wat we hebben ontvangen is zo prachtig. Maar het is allemaal genade dat we mogen leven. Dat God jou heeft geschapen. Dat hij mij heeft geschapen. Een leven heeft gegeven. Ons leven. En het is zelfs zo dat als wij niet in Christus zijn, dat we dan dood zijn. En Jezus zei, laat de doden begraven. Toen een van de discipelen, zijn vader,
ik meen dat het zijn vader was, wilde begraven. Toen zei Jezus, laat de doden begraven. Ik heb nooit begrepen wat het betekent. Maar later heb ik mogen ontdekken dat als wij niet opnieuw geboren zijn, als wij niet eten van zijn vlees en drinken van zijn bloed, oftewel de avondmaal zijn offer vieren, dan hebben wij geen leven in ons. Dat staat in Johannes 6. Dus het is zo belangrijk om opnieuw geboren te zijn, die waterdoop in te gaan. Ik ben zelf in een prachtige kerk opgegroeid, geef me het vrijgemaakte kerk, als babytje gedoopt, lieve mensen, lieve dominee, prachtige mensen, allemaal met een hart voor God, met veel liefde voor elkaar. Maar ondanks dat viel ik in enorm veel verslavingen, waaronder gaming, gokverslaving, pornografie dus later, seksverslaving, eigenlijk ook verslaving van eten, waar ik nog steeds wel een beetje mee worstel. Maar God, ik heb geen alcohol, drank, dat niet, en ook geen drugs. God heeft me daarvoor behoed. En ik ben van alles af. En prijs God, halleluja. Maar dat kwam pas, die sleutel kwam pas toen ik toen ik besefte dat ik opnieuw geboren moest worden. Ik wist totaal ook niet wat het betekende eigenlijk, opnieuw geboren worden. Maar opnieuw geboren worden is met hem sterven door de waterdoop en met hem opstaan in het nieuw leven. En dat begint al op het moment dat je hem accepteert als jouw Heer en Redder. Maar met die waterdoop word je schoongewassen van je oude verleden. De oude ik sterft en je staat op in een nieuw leven met Jezus. De Bijbel zegt ook, het is niet langer ik die leef, maar Jezus leeft in mij. Er staat op verschillende plekken staat ook van dat je een nieuwe schepping bent geworden. Het oude is afgedaan en het nieuwe is gekomen. Dat is nu, dat is het leven met Jezus. En in die vrijheid wandel ik nu, in dat leven leef ik nu. En dat is zo heerlijk, die vrijheid. Ik heb in de jaren dat ik depressief was, heb ik nooit last gehad van... In de jaren dat ik depressief was, nee, dat ik blind werd, moet ik zeggen. Maar in 2014 kreeg ik een glaucoom op beide ogen. En mijn rechteroog was al vanaf mijn 30ste blind, voor degene die het niet weet. En een glaucoom kreeg ik in 2014. En in 2018 ging het heel snel achteruit. Dat had ook te maken met het feit dat ik stopte met druppelen. Ik had druppels gekregen. Maar na 4 jaar had ik er zo'n slecht gevoel bij. Ik proefde elke keer die druppels in mijn maag belanden. En daar had ik echt zo'n slecht gevoel bij. En op dat moment had ik al wel, zeker ergens tussen de 20, 30, misschien 40 dromen gehad waarin ik genas. Waarin God mij liet zien dat het zijn verlangen was dat ik genas. En dat wist ik ook. Tuurlijk was het zijn verlangen. Maar Jezus deed niks anders dan de zieken genezen. En hij zegt zelf in zijn woord, hij kwam om de ogen te openen van de blinden. Letterlijk en figuurlijk. En dus, ik wist dat Gods wil was en Gods verlangen, ook voor mijn leven. Daar heb ik ook hele mooie sleutels van ontvangen. En wat ik ook allemaal nog wil delen. En die genezing gaat ook echt komen, lieve mensen. Dus ik bemoedig je ook aan om gewoon te blijven volgen, dit kanaal, houd in de gaten. Waarom? Omdat die genezing komt. Ik heb niet voor niks die video's van bewijs gemaakt, bewijs van mijn blindheid, juist omdat God mij dat op het hart heeft gelegd. Omdat hij voor iedereen houdt. Hij wil iedereen graag laten zien dat het echt is wat hij in mijn leven gaat doen. Niet omdat ik zo geweldig ben. Nee, want het is pure genade. Ik ben niet meer dan jou. Ik ben niet meer dan de zwerver op straat. Ik ben niet meer dan de president van Amerika. Ik ben niet meer dan wie dan ook. Maar ook niet minder. We zijn allemaal gelijk in zijn ogen. We zijn allemaal zo kostbaar. Jij bent ontzettend kostbaar. We zijn allemaal zo kostbaar in zijn ogen. Want hij heeft zijn zoon gegeven voor ons. Dus het is genade. Het is puur genade. De dingen die hij me heeft laten zien. Die hij me heeft geleerd door de jaren heen. Om,
om in de vrijheid te komen en met jullie te mogen delen. En ik weet, ik ga van de een naar de ander verhaal en ik kom er allemaal op terug. Dus blijf het volgen. Houd het in de gaten gewoon als ik weer een video deel. Abonneer gewoon. Niet voor mij, maar voor jezelf. Echt, doe het niet voor mij. Het gaat niet om mij. Ik ben daar vrij van. Wat je ook doet, wat je of schrijft, dat maakt mij niet uit. Ik ben hier voor jou. Ik ben hier niet voor mezelf. Ik hoef niet gehoord te worden. Ik hoef niet gezien te worden. Ik doe dit omdat dit het hart is. Dit is wat God mij liet zien. Dit is wat God op mijn hart legt om dit nu te gaan delen met jullie. Om te gaan spreken, want er is nood in het lichaam. Er zijn veel mensen die gebukt gaan onder de juk van slavernij, van gebondenheid, van pornografie, verslavingen aan drugs, drank, alcohol, gaming, social media, BS, gewoon tijdverspilling, seksuele verslavingen, homoseksuele gevoelens die ze niet willen, of pedofiele gevoelens, of even twijfels over je seks, over je geslacht. Allemaal dingen waarvan God je vrij kan zetten met die sleutel die ik heb ontvangen. En nog veel meer, overspel, verlangens naar andere vrouwen of mannen binnen een huwelijk, terwijl je dat eigenlijk gewoon niet wil. Je wil er vrij van zijn. God heeft mijn sleutels ontvangen en die sleutels wil ik jou geven en die ga ik met jou delen in de komende sessies die ik allemaal ga brengen. Dus blijf luisteren, weet dat God van je houdt, hij houdt zoveel van je. Hij wil je vrijzetten, hij kan je vrijzetten, hij zal je vrijzetten. En ik ga al die dingen heerlijk met jullie delen. Dus wees bemoedigd hierin. Ik wil het hier ook bij laten op deze speciale dag. Ik weet niet eens, want ik heb een paar andere proefvideo's gemaakt die lukte niet. Nou, deze gaat, heb ik wel een goed gevoel bij. Dus dit wordt gewoon mijn wandel met Jezus, mijn groei in Jezus, die ik met jullie ga delen, om jullie ook vooruit te helpen, om jullie ook in de vrijheid te brengen. Want wie de Zoon vrijzet, is waarlijk vrij. Echt waar, lieve mensen. Echt waar, hij wil jou in de vrijheid brengen van alle zorgen, alle angsten, alle verdriet, depressies, alles. En hij kan het en hij gaat het doen, dat beloof ik je echt. Dus ik wil jou zegenen. Ik hoop snel weer een nieuwe video te maken. Ik wil ook afsluiten met gebed en God danken voor dit moment dat hij mij helpt om deze video te maken. Ik wil me daarin laten leiden door de Heilige Geest en ik wil je ook zegenen. Dus Vader, ik dank u voor dit prachtig moment op deze mooie dag, Heer. 4 jaar geleden hebt u zo'n prachtig wonder in mijn leven laten zien. Maar niet alleen dat, Heer. Door de jaren heen hebt u mijn hart geraakt met uw liefde. En Heer, ik bid dat nu ook degene die mijn stem mag horen geraakt mag worden door uw liefde, Heer. Door uw liefde dat door mijn stem heen spreekt, want u bent in mij. Het is niet langer ik die leef, maar Jezus leeft in mij. En de Heilige Geest is in mij. En u zegt zelf, ook in het woord, Heer, dat wij ons niet hoeven voor te bereiden. Maar ik mag spreken, Heer, vanuit die relatie en de intimiteit die ik dagelijks met u heb, Heer. De woorden die ik deel, mijn leven wat ik met u deel. En zo wilt u ook een prachtig leven beginnen met al deze mensen die u op mijn pad brengt. Die u na deze video's brengt, Heer. Die u in de vrijheid wil brengen. Want u wilt uw glorie brengen op deze aarde, Heer. Waar u ook over spreekt in Numeri 14, vers 21, waarna het volk niet het beloofde land is ingegaan, omdat zij bang waren, omdat zij naar de 10 verspieders luisterden en niet naar Joshua en Caleb, die vol waren van uw vuur, Heer. Heer, u zei dan, zo waar ik leef en zo waar de aarde vervuld zal zijn met mijn glorie, bedekt zal zijn met mijn glorie. Dat zijn prachtige woorden, want u leeft, Vader, u leeft. U leeft in ons, u leeft in mij, u leeft, u hebt uw leven gegeven, u hebt uw Zoon gegeven, zodat wij zouden leven in overvloed, Heer. En vanuit die overvloed en vanuit die liefde en vanuit die genade,
Want ik leef uit genade, mag ik delen, Heer. Uw liefde, uw goedheid en uw glorie mag ik brengen, Heer. Uw heerlijkheid op deze aarde. En wonderen en tekenen zullen wij zien. Genezingen zullen wij zien. Bevrijdingen zullen we zien, Heer. Zullen we zien. We mogen uw glorie brengen. Ik mag uw glorie brengen, want uw glorie is op mij. Dat is wat Jezus zei in Johannes 17. Vader, de glorie die u op mij hebt gebracht, de heerlijkheid die op mij was, heb ik op hen geplaatst. En die heerlijkheid, daar mag ik in wandelen. Net zoals Jesaja 60 dat zegt. In de prachtige woorden, en die wil ik in het Engels spreken, want die zijn zo mooi. Arise and shine, for the light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Your glory, Lord, is upon me. Uw heerlijkheid is op mij. Ik heb deze woorden zelfs in het Hebreeuws mogen leren, Heer. Kumi ori, kiba orech, uchvot Adonai alaich sarach. Halleluja, glorie aan u, Heer. Prachtige woorden, prachtige klanken in de oude, prachtige taal in het Hebreeuws. Halleluja, dank u voor genade, Heer. Er is vrijheid in Christus, want wie de Zoon vrijzet, is waarlijk vrij. En zo bid ik, Heer, dat deze lieve mensen, deze mensen waar voor u ook bent gestorven, Heer, die zo waardevol zijn, die nu luisteren naar dit gebed, die met mij meebidden en hopelijk ook door uw woorden geraakt worden, Heer. Dat die ook in de vrijheid zullen komen, volledig vrij van alle duisternis. Want u zegt in Johannes 8, ik ben het licht der wereld. En wie mij volgt, zal nooit meer wandelen in duisternis, maar zal het licht des levens hebben. En die vrijheid bid ik nu over deze mensen uit, dat zij snel meer zullen horen hier over de woorden die u hebt om te delen. De woorden die ik mag delen, Heer, de vrijheid die ik mag brengen. In Jezus' naam. Amen. Halleluja. Halleluja. Wees gezegend, lieve mensen. En... Ja, ik zie jullie gauw weer. Oké, doei doei.